Leuk dat je kijkt naar een nieuwe bike tutorial. Mijn naam is Jeroen van Eck, professioneel mountainbiker en ik hoor met regelmaat jullie van mijlenver aankomen. Waarom? Piepende, krakende kettingen of dik kettingvet achter op de kuiten. Dat hoort natuurlijk niet. Vandaag ga ik jullie wat meer vertellen over hoe reinig je de ketting en hoe smeer je de ketting. En daarvoor gebruik ik de producten van Cyclon. Ze hebben een viertal smeermiddelen die ingezet kunnen worden en op basis van de condities van het parcours, het weersomstandigheden maakt welk product ik kies. Voor het smeren van de ketting gebruik ik een viertal producten afhankelijk van de weersverwachtingen en de condities op het parcours. De meest favoriet van mij is toch wel de Wax Loop. Die gebruik ik zowel op de racefiets als op de mountainbike. Het is een smering die je wel iedere keer voor je rit aan moet brengen. Qua duurzaamheid is hij iets korter, maar je ketting loopt er wel echt super mooi door. Tegenhanger van de Wax Loop is de dry weather loop. Alleen het verschil hierin is dat de samenstelling net iets anders is. Deze is transparant en iets wateriger van structuur. Dan hebben we nog de all weather loop. Die gebruik ik met name op de racefiets vanaf het najaar, de winter en het voorjaar. Deze beschermt net iets beter, maar trekt daardoor ook wel iets meer vuil aan. Tevens gebruik ik deze op de mountainbike op het moment dat de weersomstandigheden wat modderiger en wat natter zijn. Tot slot hebben we ook nog de wet loop. Deze variant beschermt de ketting onwijs goed. En die bouwt eigenlijk als het ware een laagje om de ketting heen. Trekt daardoor wel iets meer modder aan. Of in ieder geval vuil aan. En deze gebruik ik eigenlijk alleen maar in de winter op de mountainbike. Het mooie hiervan van dit product is ook dat je hem na, als je bij terugkomst, je spuit de fiets af en de ketting is nog steeds beschermd. Het heeft dus een zeer lange houdbaarheid. In dit voorbeeld kun je goed het verschil zien tussen de All Weather Loop en de Wax Loop die ik gebruik. Ik ben vanochtend met mijn Fully weg geweest met de All Weather Loop. En wat je ziet is dat deze ketting iets dikkere smering heeft. Daardoor wel wat meer vuil aantrekt. Maar wel zeker weet dat die altijd goed blijft lopen. Kijk je naar de hardtail. Daar zit dus de Wax Loop op. Deze aandrijflijn is een stuk schoner. Ook deze draait super soepel. Alleen wat je hiermee wel hebt is dat je vaker je ketting moet blijven smeren en ook moet blijven reinigen. Ik ben absoluut voorstander van een schone aandrijflijn en dan maar iets meer werk. Maar dan weet ik in ieder geval zeker dat er allemaal tip-top bij staat. Maar voordat we de ketting kunnen smeren moeten we natuurlijk wel zorgen dat de ketting gereinigd en schoon is. En dat gaan we nu eerst even doen. In deze video ga ik niet heel erg diep in over hoe je je fiets schoonmaakt. Ik focus me nu alleen eventjes op de aandrijflijn. Wil je meer weten over het reinigen van de hele fiets? Check dan een van mijn andere video's. Voor nu gebruik ik de Bionet Chain Cleaner om de aandrijflijn in te spuiten. Dan wacht ik een paar minuutjes zodat het middel zich goed kan hechten aan het vet. Vervolgens pak ik met dit kleine harde borsteltje, boen ik de cassette, de derailleurwieltjes, het voorblad om al het vuil weg te halen. Ik heb de Bionet Chain Cleaner nu een paar minuutjes laten intrekken en ik ga hem nu met het borsteltje grondig de cassette, de rear en het voorblad reinigen. Zorg er vervolgens voor dat je je aandrijflijn goed afspuit met water om de chain cleaner uit je aandrijflijn weg te spuiten. Na het reinigen van de ketting is het belangrijk dat je de ketting droog maakt. Het kan met een luchtcompressor of met een droge doek. Nadat de ketting gereinigd en droog gemaakt is, is het tijd om hem in te smeren met in dit geval de Wax Loop. Een tip, begin bij je powerlink. Roteer de ketting één volledige ronde. Dan weet je zeker dat je iedere schakel hebt gehad.
Nadat je het smeermiddel 5 minuten hebt laten intrekken op de ketting, ga je nog heel even met een droge doek langs de ketting op om al het overtollige smeermiddel weg te halen. Je zult zien, het overtollige zit aan de doek. De schakels zijn wel degelijk voorzien van smeermiddel. Hopelijk heb je iets aan deze video gehad en hoor ik jou niet volgende keer weer aankomen met die piepende ketting of zie ik dat kettingvet achter op je kuiten zitten. Wil je meer video's zien of mij volgen op social media? Check dan Van Eck Racing.